vanaf de zijkanten komt er gewoon te weinig. En dat is geen... dat heeft te maken met wat je in de selectie dan op dat moment voor spelers voorradig hebt. En ja, die hebben op dit moment zeker niet de kwaliteiten die... die Steve Berghuis en Steve Bergwijn hebben. I think we started quite well, like you said. And then, after the goal maybe. I think we sort of... I'm not sure what minute that was. But yeah, probably conceded too much space at times. You got to give credit to the other team as well. You know, they're good on the ball. They can play. Some good players. Je zegt, kwalitatief staat er niet genoeg op het veld. En dat dat geen kritiek is naar andere spelers dan Berghuis en Bergwijn. Maar is dat wel kritiek op de samensteller van deze selectie en de mensen die hem hadden moeten controleren? Ja, maar dat is dus ook niet iets nieuws. Het feit dat ik dat nu zeg, dat heb ik al gezegd. De balans is natuurlijk ook niet goed. En dat zal ook tot aan het eind van het seizoen zal het... zal het best op en neer gaan bij vlagen heel goed. En ook fouten, Jordan net ook. Fouten waarvan we moeten leren. Jonge spelers die voor het eerst eigenlijk allemaal een volledige seizoen of volledig seizoen hun eerste seizoen maken. En die normaal gesproken, in mijn ogen, nog niet in het eerste van Ajax zouden spelen. Als je een andere selectie zou hebben. Graag, heb je er al spijt van dat je ingestapt bent? Want er lijkt weer een echte Ajaxie te gaan worden vermalen. Uit clubliefde ingestapt? Ja. Nee, ik heb absoluut geen spijt dat ik ben ingestapt. Dat dit een moeilijk moment is, dat is duidelijk. Waar we even in zitten in deze fase. Maar goed, het is wat het is. En we moeten tot aan het eind van het seizoen het beste hier uithalen uit deze selectie. En naar de toekomst toe moeten we dat natuurlijk gaan verbeteren. People were cheering when you left the pitch. Is it something that you have ever experienced in your career that players or your own team are being criticized so much? Oh, I wasn't aware of that. That's the first I've heard of that. You know, Kenneth's an important player, very good player. But at the same time, as football players, you're always going to get criticism throughout your career. And you just need to focus on your job, on helping your team every single day, become better, just keep working hard, keep doing the things that... Heb je enig idee waarom hij juist het mikpunt is? Nee. En de manier waarop hij ermee omgaat, vind je dat wel goed? Zie je op trainingen? Of, Ja, hij gaat anders stel ik hem niet op. Hij traint goed, hij is fit. Dus hij moet er zelf voor gaan zorgen dat omslagpunt ook komt. Ook naar hem, want hij weet natuurlijk ook wel dat hij beter kan. Het is niet zo dat ik zeg dat hij niet goed speelt of heel goed speelt. Hij kan beter, maar het elftal kan beter. Maar wat ik ook net heb aangegeven, je bent ook... afhankelijk toch wel een beetje van een aantal jongens die wel het elftal wat meer kunnen dragen. En waardoor de rest ook beter gaat spelen. En dat is op dit moment even weg. Are you convinced that he's going to be all right? Kenneth? Yeah. Of course. Yeah, of course. Kenneth's a really good human being, first and foremost, but a very good player. He's still very young. I'm sure he's played a lot of games already for such a young age. But he's still learning. He's still... adapting to different things, and this isn't about one player or two players. It's about the team. It's about the whole squad, and we need to try to be better, to improve, to keep working for each other from now until the end of the season. Thanks. Thank you.